Marijke was 18 toen een dokter tijdens een routineoperatie haar ruggenmerg onherroepelijk beschadigde. Valère werd het slachtoffer van een verstrooide assistent. Ik ben bij Boomerang en vandaag zullen we het hebben over medische blunders. Wat is er precies gebeurd bij jou, Marijke? Ik ben opgenomen voor een goedaardig spel. Ik ben geopereerd en mijn ruggenmerg is geraakt. Sorry. We komen zo dadelijk bij jou terug. Valère, jij ging naar het ziekenhuis voor een eenvoudige behandeling. Ja, wat was dat precies? Wel, Excuseer. wel, ik heb dus enorm veel last van keelontstekingen. En dat had blijkbaar te maken met mijn amandelen. Met uw amandelen. En mijn dokter heeft me dus aangeraden om een operatie te laten gebeuren. En met dit als gevolg. Marijke, jij had een normaal leven daarvoor en toen plots kom je uit narcose en dan merk je dat het leven niet meer hetzelfde zal zijn. Hoe reageer je daar dan op? Ja, eerst met heel veel ongeloof. Ongeloof is eigenlijk het juiste woord. Excuseer. Wat dan? Ongeloof is eigenlijk het juiste woord dat Marijke hier hanteert. Omdat, dat was bij mij dus ook mijn eerste gewaarwording dat ik dacht, dat kan niet. Excuseer, dames en heren. Dus, je probeert dan terug je toekomst. Ik begrijp echt niet wat er hier aan het gebeuren is. Excuseer. Valère, sorry, echt sorry. Excuseer, dames en heren. Dat betekent ook dat bijvoorbeeld, seksualiteit ook een groot probleem bijvoorbeeld wordt. Ja, mijn vriend heeft het gewoon gedaan gemaakt. En ik neem hem daar ook niet kwalijk. Plus het feit, als je met seks omgaat, is het niet alleen het fysieke dat telt, maar ook soms de lieve woordjes. Ja, ik vind dus dat dit echt niet kan hoor, ik bedoel, maar moeten we nu nog antwoorden of niet, want ja, dan zwijg ik liever. Excuseer, dames en heren, excuseer voor de mensen thuis bij de excuses hiervoor. We hadden een vraag uit het publiek aan ja, meneer, je had een opmerking, Ik heb het zelf. Ik ben eigenlijk bij een vrij eenvoudige ingreep ook gekwetst geraakt aan de stembanden. Maar ik vind dus dat dit niet kan horen dat gebeuren is. Ik vind het vrij ergerlijk, meneer, ergens u vandaag een half uur dit kan voor mij uitgelachen te worden, niet. vlak in het gezicht van Frankrijk. Even naar ja, dames. Het was een complot. Men wou mij gewoon weg. Er waren genoeg indicaties voor. Normaal gezien kan ik mijn programma altijd rustig voorbereiden met de praatgasten. Die avond kon Valère er zogezegd niet op tijd zijn. Plots stond de voltallige BRT-directie daar binnen.